En nu willen we lezen vanaf vers 44, hoofdstuk 13. Hoofdstuk 13, vers 44. Het koninkrijk der hemelen is ook gelijk aan een schat in de akker verborgen, die iemand vond en verborg. En van blijdschap daarover gaat hij heen en verkoopt alles wat hij heeft en koopt die akker. Ook is het koninkrijk der hemelen gelijk aan een koopman die mooie parels zocht. Toen hij één parel van grote waarde gevonden had, ging hij heen en verkocht alles wat hij had, en hij kocht hem. Het koninkrijk der hemelen is ook gelijk aan een net uitgeworpen in de zee, dat allerlei soorten vissen bijeenbrengt. Als het vol geworden is, trekken de vissers het op de oever, ze gaan zitten en verzamelen de goede vissen in vaten, maar de slechte gooien zij weg. Zo zal het bij de voleinding van de wereld zijn. De engelen zullen uitgaan en de slechten uit het midden van de rechtvaardigen afzonderen. En zij zullen hen in de vurige oven werpen. Daar zal het gejammer zijn en tandengeknars. Jezus zei tegen hen: hebt u dit alles begrepen? Zij zeiden tegen hem: ja, Heere. Hij zei tegen hen: daarom iedere schriftgeleerde die in het koninkrijk der hemelen onderwezen is gelijk aan een heer des huizes, die uit zijn voorraad nieuwe en oude dingen tevoorschijn haalt. Tot zover ons schriftgedeelte. Lieve broeders en zusters, vorige week mochten we stilstaan bij de zaaier. Misschien weet u het nog, ik hoop het. En toen hebben we stilgestaan bij waarom de Heer Jezus heeft gesproken en sprak in gelijkenissen. Hij legt het zelf uit. En daarna komen nog een aantal gelijkenissen. We hebben gezien dat het koninkrijk van de hemelen veel groter is en meer inhoudt dan de gemeente. En we kunnen het vergelijken met het volgende. Israël, het volk Israël, was veel groter, zal ik maar zeggen, qua mensen dan alle gelovigen. Paulus die zegt in de Romeinenbrief: niet elke Israëliet is een gelovige, ook al is hij geboren Israëliet. Want een ware Israëliet, een ware Jood, is besneden van hart. Dat is de essentie eigenlijk van de schrift. Het gaat God in eerste plaats niet om of je wat voor afkomst ook hebt, want we zijn in die zin van allemaal van dezelfde afkomst, allemaal zondaren, maar we moeten besneden van hart worden. Daar kan hij wonen. Toen hebben we stilgestaan, weet u het nog, bij de grond. Hoe ontvangt de grond de vrucht, het woord van God? Dat is vanmorgen ook zo. Je kunt naar de samenkomst gaan en we hebben alweer een prachtige dienst gehad, wil ik niet zeggen, want er komt nog heel wat. Maar we mochten alweer genieten van de Heere en zijn zegeningen. Direct al bij de binnenkomst ontvang je de zegen, want je ontmoet mensen. Je ontmoet je broeders en zusters. En dat is, vind ik altijd, heel bijzonder. De zegen van de Heere. En als je dan weet dat je samen de gezamenlijke Heer aanbidt en dat je daar je vreugde in vindt, in die Heere. Wat is rijker op deze wereld? Dus elke Israëliet is niet een ware Israëliet zoals God het bedoeld heeft. Elke kerkmens is niet wederom geboren. De gelijkenissen die we zien, zowel bij de zaaier als later bij het onkruid en de tarwe en het mosterdzaad, en hij ook, de Heer Jezus,
uitleg geeft van het onkruid, dan zegt hij, het koninkrijk van de hemelen is gelijk aan. En dan heeft hij het over het mosterdzaadje. En dat breidt zich geweldig uit. Je zou kunnen zeggen, als je kijkt naar de wereld, dan zou je zeggen, het christendom kan niet stuk. Het is nog steeds de grootste godsdienst. Maar het zegt niets. Het zegt helemaal niets. Want in die grote boom, dat christendom, voelen vogelen zich thuis. En dat is niet een goede zaak. Dat vogels zich thuis voelen, want vogels in de Bijbel is heel vaak negatief. We hebben dat ook eerder gehoord, dat de vogels pikken het zaad op en nemen het weg. En dan zegt de Heer Jezus, die vogels, die staan voor de duivel. Hij pikt het zaad weg. En hier zien we dat vogels een beeld is van het kwaad. In die boom van het christendom voelen heel veel mensen zich thuis. Dat is toch vreemd? Nee, dat is niet vreemd. De Heer Jezus waarschuwt ons voor de ontwikkeling, terwijl er nog geen kerk als het ware in zicht is, ziet hij al in de verte dat het mosterdzaadje, het kleinste zaad, groot wordt als die boom en dat de vogels zich daarin gaan nestelen. Het kwaad. Waar de Heer niks mee te maken wil hebben, wordt toegestaan in het christendom. We komen daar straks nog op terug. We zien dan ook dat de Heer Jezus ook zegt, ook over het onkruid. Dan zegt hij, verklaar ons de gelijkenis van het kruid op de aarde. Dat zegt hij eerder voor de gelijkenis van het mosterdzaadje. Het koninkrijk der hemelen is gelijk aan iemand die goed zaad zaaide in zijn akker. De akker is de wereld. Maar dan is er een vijand en die gooit er onkruid overheen. Je moet maar zo'n vijand hebben. Die mensen die zijn er. Ook letterlijk. Maar hier zien we hoe de duivel bezig is om in de akker van God onkruid te zaaien. Ongeloof. En de Heer die zegt het zo. Hij zegt wie die mensen ook zijn. Bij de uitleg. Hij zegt de vijand die het gezaaid heeft is de duivel. De akker is de wereld. Het goede zaad zijn de kinderen van het koninkrijk. En het onkruid zijn de kinderen van de boze. Is toch erg? Wij leven te midden van boze kinderen. Kinderen van de boze. Wij leven te midden, de Bijbel zegt, de kwade, boze dag. Daar leven wij in. Of we dat nu willen of niet, het is een feit. Daar leven we midden in. En dan zegt hij, de zoon des mensen zal zijn engelen uitzenden en zij zullen uit zijn koninkrijk verzamelen alle struikelblokken en hen die de wetteloosheid doen. Dat zijn de kinderen van de boze. Die werpen struikelblokken op om mensen te laten vallen. Die werpen verleidingen op om mensen te verleiden. Die roepen op tot wetteloosheid en die doen ook zelf de wetteloosheid. Het is een hele bewuste keuze. Voordat wij ons dieper, onze blik gaan werpen op, want daar willen we bij stilstaan. De schat die verborgen is in de akker en de parel van grote waarde, nog eventjes over dat onkruid. Er zijn in deze wereld mensen die bewust mensen willen verleiden. Er zijn in deze wereld heel veel mensen die anderen willen laten struikelen. Gisteren, en zo gaat het soms onbewust, toen zong mijn dochter een melodie van een bekend lied. Nee, niet een geestelijk lied. Ze is wel heel erg met geestelijke dingen bezig. Maar wie staat als jongere stil bij de tekst van een lied? Als het Engels is, soms helemaal niet, maar Nederlands. En toen zong ze, en toen kregen we gewoon een gesprek. Er is een nacht.
Ik zei, er is een nacht. Er is een nacht. Een nacht waar iedereen op wacht. Een nacht die bijzonder is. Dan kregen we een gesprek over die nacht. Ik zei, dat is een leugen. Die nacht bestaat niet. Dat is een nacht waar iemand ons in wil laten struikelen. Dat is een nacht van seksualiteit. Dat is een nacht waarin je denkt dat je gelukkig wordt. Ik zei, weet je dat, het gaat hier niet over een barbecue. Het gaat hier niet over een braderie. Het gaat over een nacht waar de wereld ons in wil doen geloven dat die bestaat. Zo zien we wat er in de wereld te koop is. U weet het al lang, denk ik, hoop ik. Struikelblokken. Door middel van liedjes. Hoempapa liedjes. Meedijnen. En ondertussen geïndoctrineerd en gehersenspoeld worden. We zien dat in onze hoofdstad Amsterdam. Waarin mensen doen geloven dat dit Nederland is. Dat dit het christendom is. Nou, heel veel christenen, tussen haakjes, volgen hierin de koers van de wereld. De vogels zijn daar in die boom, het christendom, en voelen zich heerlijk en gaan zelfs nesten bouwen. Is het niet erg? Nee, wij willen niet een gemeente zijn dat we een visie op onze website schrijven wat allemaal niet en wel kan. Wij roepen de mensen op om zich te bekeren. Dat is het belangrijkste, dat mensen zich bekeren. Dat ze besneden worden van hart. Ik heb het voorbeeld wel eens vaker genoemd van een varken. Je kunt van een varken niet verwachten dat hij zich als een koe gaat gedragen. Dat is onmogelijk voor een varken. Een koe, ik heb de mensen dat nog niet meegemaakt, een koe gaat niet rollenbollen door de modder. Een varken wel. Een koe ligt te grazen, eet heerlijk gras en gedijt erbij. Maar een varken is wat anders. En als een varken zich anders moet gedragen, moet je niet tegen een varken zeggen, je moet dit doen, je moet dat doen, je moet dat doen, je moet dat doen. Ik zal je mores leren, ik zal je de moraal leren, varken, voordat je bij mij in de huiskamer komt. Heeft geen enkele zin, want dat is het aard van het beestje. Ik heb dat voorbeeld wel eens genoemd, van die kat en van die muis. Misschien weet u het nog, het is alweer... Nee, geen decennia, maar het is al een tijdje geleden. En dat een voorganger die kwam bij iemand en bij een ongelovige. En die ongelovige die zei, die mens, die is geen zondaar, die kun je vormen. Kijk maar eens, zei hij, naar mijn kat. Die kat die taalt niet naar vogels, naar muizen. En elke keer als die voorganger bij hem kwam, liet hij zijn kunstje zien. Door middel van die kat. En die voorganger dacht, hoe moet ik dit nu duidelijk maken? Dat het aard van die kat niet is veranderd. En hij kreeg het heldere idee. Hij ving een muis. Deed die muis in een doosje. En deed het in zijn broekzak. En ging opnieuw op bezoek. En opnieuw zei hij, moet je eens kijken, mijn kat. Wat hij allemaal kan. Stukje kaas. Hij taalt nergens naar. En die kat die zat daar mooi op de tafel. En stiekem pakte de voorganger zijn doosje. Hij deed het doosje open. Pst, het muisje. En wat denkt u wat het muisje deed? Nee, wat de kat deed. Goed zo. De kat ging achter de muis aan. Oftewel, de kat was niet veranderd. En de man moest toegeven, inderdaad, het aard van het beestje is niet veranderd. Daarom, lieve broeders en zusters... Je kunt tegen, weet ik hoeveel mensen zeggen, je moet dit niet doen, je moet dat niet doen, je moet dat niet doen, je moet dat niet doen. Maar Paulus doet iets anders in Handelingen voortdurend. Hij roept mensen op om zich te bekeren. En ik hoop dat u dat ook doet.
Ik kan niet zwijgen van zijn liefde. We zwijgen toch niet van zijn liefde. We moeten mensen oproepen om zich te bekeren. We moeten tegen mensen zeggen, bekeer je van je zonde, anders ga je verloren. Kijk naar de gelijkenis van het onkruid. Het is de diepe ernst van het evangelie. Kunt u zich dat voorstellen? Kunnen we ons daar iets bij voorstellen, zoals we hier nu zitten op dit moment, dat we een tijd gaan meemaken dat we bij de Heere zijn, maar dat er ook mensen zullen zijn die verloren gaan? Weent u daar wel eens over? Maakt u zich daar wel eens druk over? Of maakt u zich drukker om uw aandelen en obligaties? Maakt u zich daar wel eens druk over dat mensen dreigen verloren te gaan? Oh nee, ik zeg niet dat u er iets aan kunt doen. Maar u kunt het mensen wel vertellen. Het christendom houdt zich stil. Heeft het christelijk geloof geromantiseerd. Houdt zich stil, bang om verstoten te worden. Nou, laten we maar verstoten worden, want de Heer werd ook verstoten. Omdat hij de waarheid sprak. Laten we niet bang zijn, laten we opstaan en het evangelie verkondigen. Want er staat, zij zullen hen in de vurige ogen werpen. En het gejammer zijn, zal daar gejammer zijn en tanden geknars. Mensen, er staat in de Bijbel 2 Petrus 3, dat God niet wil dat sommigen verloren gaan, maar dat allen tot bekering komen. Dat is onze God. En vanmorgen horen we, en ik hoop dat u ook, als het ware, dat uw ogen opengaan en uw hart ook, dat wij mogen zien wie die God is, vol van liefde en genade. Maar de duivel is zo slim om ons een verkeerd godsbeeld te geven. Hij wil dat vertroebelen. Heel veel mensen hebben een troebel godsbeeld. Daarom moeten we bij de Bijbel zijn. Mensen hebben een troebel godsbeeld gekregen, omdat ze de Bijbel niet meer lezen, omdat ze geen omgang meer hebben met de levende Heere. Maar de Heer wil niet dat sommigen verloren gaan. Hij wil het niet, dat staat in de Bijbel. Hij wil het niet. Hij wil mensen redden. Ik heb geen behagen in de dood van de goddelozen. Dat zegt onze Heer. Daar heeft hij geen behagen in. Dat is God, ah lekker, weer iemand die verloren gaat. Dat staat nergens in de Bijbel. Hij zei, ga naar de heggen en de steggen en dwing ze om in te gaan. Dat zegt hij, dwing ze om in te gaan. Hij is vol van liefde en vol van ernst. Dat is onze God. Omdat hij weet dat er een eeuwigheid zal zijn waar de verlorenen zullen zijn. Ver van het aangezicht van God. Hoe kan het dan dat mensen niet willen? Dat staat in de Bijbel, gij hebt niet gewild. Gij hebt niet gewild. Gij hebt niet gewild. Ze willen niet komen. Terwijl de Heer zegt, kom, en ze willen niet komen. De Heer die zegt, als hij het zaad zaait, dan zegt hij tegen het Joodse volk en ook tegen ons, het woord zal u oordelen. Het woord. Er is maar één woord van God, dat is de Bijbel. Geen ander woord. Laat u niets wijs maken. Alleen Gods woord. Gods woord is de waarheid. Gods woord is vlees geworden. We kunnen op het woord van God aan zeker weten. Het evangelie is ernstig. Maar het evangelie is ook vreugdevol. Voor ons, gelovigen. Als je gelooft, is het een vreugde. En ik wil u meenemen in die vreugde. Het koninkrijk der hemelen is ook gelijk aan een schat in de akker verborgen, die iemand vond en verborg. En van blijdschap daarover gaat hij heen en verkoopt alles wat hij heeft en koopt die akker. De schat in de akker. De akker is de wereld. En er zit een schat in die wereld. Of u dat nu gelooft of niet, de Bijbel zegt het. En hier, die akker, is de wereld. En die schat, dat geloof ik, is de gemeente van Jezus Christus. Dat zijn
u en ik, dat ben jij die gelooft in de Heer Jezus. Dat is die schat die de Heer ziet. Als u Psalm 139 leest, dan weet u dat hij alles ziet. Het is gerijmd. Heer die mij ziet zoals ik ben, dieper dan ik mijzelf ooit ken. Kent gij mij? Hij kent mijn zitten en mijn opstaan. Hij kent van verre mijn gedachten. Er is geen woord op mijn tong of hij weet het. Dat is onze Heere. Hij ziet die schat in de akker. Automatisch gaan mijn gedachten naar de goede herder. Dat de Heer Jezus zegt, ik ben de goede herder. En ik heb schapen. Van twee stallen. Van Israël en van de heidenen. Ah, yes. En ik leg mijn leven af voor mijn schapen. En de Heer die zegt, die akker, die koop ik. Oftewel, hij heeft de wereld gekocht. Misschien zegt hij, maar die wereld is toch van hem? Ja, maar die wereld is afvallig geworden. Die wereld is afvallig. Maar hij heeft die grote bol met mensen heeft hij gekocht. Alle mensen. Al zo lief heeft God de wereld gehad dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft. Opdat een ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven hebben. Kent u die tekst? Tuurlijk. Johannes 3, vers 16. De bekendste tekst uit de Bijbel. Al zo lief heeft God de wereld gehad. Hij heeft die akker gekocht. Hij heeft die wereld gekocht. En als iemand zegt op die wereld, ik wil er niets mee te maken hebben, gaat hij uit het boek des levens. Maar hij staat in principe in het boek van het leven. Hij kan zichzelf uit het boek wegdoen. Hij heeft de wereld gekocht. Het bloed van het lam is toch voldoende voor de hele wereld, of niet? Ja toch, er is kracht in het bloed van het lam. Al die miljarden, miljarden, miljarden mensen kan hij kopen, heeft hij gekocht met zijn bloed. Maar de Heer Jezus weet dat die wereld, heel groot deel van die wereld gaat niet in op zijn uitnodiging. Heeft hem niet lief, maar hij ziet die schat. Hij ziet zijn gemeente. En weet u, ik ben onder de indruk van die liefde van de Heer. Die liefde van de Heer. De liefde van de Heer Jezus voor ons. Onze liefde. Hebt u dat ook wel eens? Onze liefde is zo kwetsbaar. Bent u hier vanmorgen met 100% liefde? Hebt u een pijlstok bij u? Ik heb deze week nog even de pijlstok gekeken van mijn auto. En ik denk, hé, er moet wat olie bij. De pijlstok, als het ware die je in je hart doet en je zegt, ah, heb ik voldoende liefde voor de Heer? Hou ik van hem? Hou ik echt van de Heer? Hoe hoog is het percentage? Hoe hoog staat het streepje op dit moment bij u, bij mij? Dat mogen we gerust zeggen, toch? Hoe hoog is die liefde? En die liefde voor de Heer gaat vaak heen en weer als de golven van de zee. Hebt u daar ook zo'n last van? Als u daar bij de zee staat hier in Noord-Holland. Dat u ziet de golven en denkt, oh wat gaat mijn liefde toch heen en weer voor de Heer. De ene keer is het zo en de andere keer is het zo. En denkt u van, er moet weer wat olie bij. Ik moet weer meer vervuld worden met de Heilige Geest. En misschien gaat u staan met de handen breed uitgespreid en zegt u, Heer, wilt u mij vullen met uw Heilige Geest? Nou, dat zou makkelijk zijn, als je het zo wilt oplossen. Dan gaat u weer fladderend verder, maar zo werkt het niet. Dan is de pijlstok weer omhoog, qua olie, qua vervulling met de Geest. De liefde van ons gaat zo vaak heen en weer. En je kunt het ook direct zien, dat is ook zo vreemd. Er hoeft maar iets te gebeuren in ons leven of we zijn ineens liefdeloos. We hebben slecht geslapen en we zijn ineens onvriendelijk. Iemand die heeft wat lang werk en we worden ineens ongeduldig. We worden boos en ineens komen er allemaal nare woorden uit onze mond. We kijken boos. We zijn helemaal niet meer zo leuk. Het fluctueert. We voelen kwaadheid opkomen. We willen niet de onderste weg gaan.
We denken van, ik kap ermee. Ik kap met mijn relatie. Ik heb er genoeg van. Als de liefde er niet meer is, komt het zomaar boven. Er hoeft maar iets te gebeuren. En daarom is het zo belangrijk dat we niet te veel verwachten van onze liefde. Die liefde die we ook in de wereld zien. Die liefde die zo heen en weer gaat, die eigenlijk zo weinig voorstelt. Nee, vanmorgen willen we ons richten op de liefde van de Heer. Door middel van de schat en de parel. Wist u en weet u dat de liefde van de Heer altijd dezelfde is? Wist u dat al? Weet jij dat? Dat de liefde van de Heere God en de Heer Jezus altijd 100% is? Altijd volmaakt is? Nooit ophoudt? Dat de liefde van de Heere Jezus en van de Heere God, de Vader, precies hetzelfde is vandaag dan duizenden jaren eerder? Wist u dat? Waarschijnlijk wel. Dan weet u het nu. Want de Heer is onveranderlijk. Onveranderlijk. Hij is liefde. Hij is het. En de duivel mag zeggen dat hij het niet is. En de Bijbel zegt, hij is het. Geweldig. En dat wordt ons zo duidelijk in deze gelijkenis. Hij zegt tegen de wereld, ik koop jullie. Mijn liefde, door middel van mijn bloed en mijn lichaam. Dat doet hij. In Johannes 13 staat zo prachtig dat Johannes zich werpt aan de schoot, aan de borst van de Heer Jezus. De discipel die Jezus lief had. En als je heel dicht bij de Heere komt, zo dicht bij de Heere mag komen, aan de borst van de Heere, voel je zijn kloppend, liefdevol hart. En dan zegt hij het, die hem lief had. Is dat niet mooi? Wat moet dat veel hebben betekend voor Johannes? Terwijl hij nog niet wist wat er zou gaan gebeuren. Op dat moment wist hij het niet. Toen hij het schreef, wist hij het natuurlijk wel. Want dat is later. Maar hij wierp zich aan de borst. Het is als het ware dat je als je samenkomt, als je samenkomt in de naam van de Heer Jezus, werp je aan de borst, aan de schoot van de Heer. En de Heer Jezus zegt, gaat hij heen, hij verkoopt alles wat hij heeft en koopt die akker. Hij ziet die schat. Dat is de liefde van de Heer. En toen hij een parel van grote waarde gevonden had, ging hij heen en verkocht alles wat hij had en kocht hem. Wat een vreemde koopman. Alles wat je hebt, moet je zich voorstellen, alles wat je hebt aan bezittingen, telt u het even bij elkaar op. Alles wegdoen, alles verkopen, voor één parel van grote waarde. Dat zag die koopman, die zag de grote waarde van die parel. En hij verkoopt alles. De liefde van de Heer Jezus is geen romannetje. Is ook geen sprookje. Is niet een gedicht. Het is realiteit. Gods liefde krijgt werkelijk handen en voeten. We kunnen heel makkelijk zeggen, ik hou van jou. Ik hou van jou. Dat zegt de Heer ook. Maar we zien in de Heer ook dat houden van jou heel concreet. Kijk maar eens naar die koopman. Want die koopman is de Heer Jezus. Die koopman is de Heer Jezus die er alles voor over heeft om die parel van grote waarde tot zijn eigendom te krijgen. En hij kocht hem. En dan wordt het heel concreet, lieve broeders en zusters. Dan wordt het heel concreet, we hebben dat wel vaker gehoord, die liefde van de Heer. God is liefde. God is liefde en hij is in de hemel.
God is liefde. En hij daalt af in de Heer Jezus Christus. Hij zegt in 2 Korinthe, zegt hij, hij die rijk was, is arm geworden om uwentwille. Hij die rijk was, nou, of dat God rijk is, van mij is alles zilver en goud. En de wereld maar denken dat het van hun is, maar het is niet zo. Maar hij is nog veel rijker, want die aarde stelt zo weinig voor. Hij is nog veel rijker. Hij heeft het hele universum tot zijn bezit. En die God, die Heer Jezus, die rijk was, zei, ik wil arm worden. Ik wil uw wil doen. Hier ben ik om uw wil te doen, o God. Hier ben ik. De liefde van de Heer krijgt handen en voeten in de Heer Jezus. De liefde van de Heer Jezus is groter en breder dan het hele universum. De liefde van de Heer Jezus is dieper dan welke oceaan ook. Is hoger dan welke hemel ook. De liefde van onze Heiland en Heer, die Hij heeft, is groter dan zijn hele schepping. De liefde van de Heere gaat alles te boven. En hij geeft alles op. Hij komt als mens naar deze aarde. Mens, die rijke God, werd mens zoals wij. Maar het was niet genoeg. Het was niet genoeg. Hij stierf. Hij nam niet alleen het mensenkleed aan. Hij werd niet alleen vlees en bloed zoals wij hier nu zitten. Maar hij stierf op Golgotha, aan het kruis van Golgotha. Hij stierf daar. Maar hoe stierf hij? Er zijn mensen die zijn onder de indruk van de Heer, pijn van de Heer Jezus. Zijn lichamelijke pijn. Nou, dat is erg. Daar zal ik niks van zeggen. Maar er is iets dat veel erger is. Veel en veel erger dan de lichamelijke pijn. De Heer Jezus zag die schat, weet u het nog? Hij zag die schat. Wat is die schat? Als hij dat deksel open doet van die schat, wat zien we dan in die schat? Zien we daar goud? Zien we daar zilver? Zien we daar diamanten? Zien we daar kostbare gesteenten? Nee. We zien daar mensen van vlees en bloed in die schat. Die schat zijn de zondaren die hij koopt met zijn bloed. Dat zijn de zondaren die hij lief heeft gekregen. Is dat niet onvoorstelbaar? Hij heeft mij lief gekregen. Hij is voor ons uit de hemel gedaald, omdat hij die schat zag. Hij zag in die schat ons zondaren. Moordenaars, hoereerders, leugenaars, roddelaars. Hij zag het en hij ging toch. Is dat niet onvoorstelbaar? Is dat niet onbegrijpelijk? Als je daarover nadenkt, wat een liefde. Het is te gek voor woorden. Het is onmenselijk. Het is tegennatuurlijk. Het is hemels. Het is overstelpend. Het is onuitsprekelijk. Het is fantastisch. Het is geweldig. Hij zag ons en toch ging hij. Hij zag ons in die schat en hij ging. Wat een liefde. Maar het is niet genoeg. Hij zag al mijn gedachten, al mijn gevoelens, al mijn verkeerde dingen. Hij had het al lang gezien en toch komt hij naar beneden. En hij komt naar beneden en hij zegt het volgende. Hier ben ik om uw wil te doen. Die moordenaar en die hoereerder en die leugenaar en die roddelaar enzovoort enzovoort en die steler enzovoort. Ik draag het. Ik draag het. Ik word tot zonde. Hij werd tot zonde gemaakt. Dat is wat anders dan lichamelijke pijn. Hij droeg de zonde. Hij droeg de vloek die ik moest ontvangen. Dat zijn geen fabeltjes. Dat is diepe ernst. Dat is onze Heer. Dat is zijn liefde die hem bracht aan het kruis. En zei, ik doe het. Ik doe het voor u. Hij die rijk was, werd arm. Hoe arm? Moet u eens kijken aan het kruis van Golgotha. Hij had niets meer. Hij was zelfs in de min, in de min, in de min.
Niet omdat hij zo zondig was. Hij is zonder zonde. Maar het werd zijn dood. Hij moest alleen zijn daar. Die geestelijke pijn, lieve broeders en zusters, getuigt van een onuitsprekelijke, ondoorgrondelijke liefde die hij droeg aan het kruis van Golgotha, beladen met mijn zonde. Ik zie Jesaja 53, ik zie die nederige knecht, ik zie de liefde van de Heere overstelpen, waar de gemeente van zingt, waar de gemeente zich in verheugt, waar de gemeente over moet spreken. Dat is onze Heere. Dan word je vol van de Heere en dan kun je wel huilen van dankbaarheid en dan wil je hem aanbidden. Mogen we het zo zeggen, mensen, de wereld, als je kijkt naar het kruis, als je kijkt naar de liefde van de Heere, zijn we uitgepraat. De wereld eindigt in het waterloo, zeggen we dan. Elke discussie eindigt bij het kruis van Golgotha. Elke discussie over mijn eigen werken, over wie is de ware God, over de ware godsdienst, enzovoort, enzovoort. Al die discussies eindigen bij het kruis van Golgotha, of niet? Ja toch, als we kijken naar het kruis van Golgotha, worden we stil. Wordt de grootste zondaar, de grootste criticaster, moet stil worden voor de liefde van de levende Heer. Waar vind ik die liefde? Ik heb gezocht. Ik vind het nergens, alleen maar in hem. Die koopman, die man die akker kocht, daar vind ik het. En ik ben ondersteboven. En ik verheug me en ik ben verblijd. En ben stil geworden. Als we mensen ontmoeten en we willen mensen vertellen van het evangelie, ik zou zeggen, pak iemand bij de hand en zeggen, laten we eens gaan naar het kruis van Golgotha. Mag ik u meenemen naar iemand die meer liefde heeft laten zien dan het hele universum, dan alle mensen bij elkaar? De heilige liefde van de Heere. We hebben het hier niet over oppervlakkige liefde. We hebben het hier niet over oppervlakkige, vleeselijke liefde. We hebben het over de liefde van God. Die diep, diep, diep verankerd is in hem. Want hij is liefde. En dan ben je stil. Dan ben je stil. Wie die liefde afwijst, wijst hem af. Wie die liefde afwijst, vol van genade, wijst hem af. We kijken op naar de liefde van de Heere. En we kijken naar onze eigen liefde. En we moeten bekennen, Heere, mijn liefde is geen schim van uw liefde. Mijn liefde voor u valt in het niet. Mijn liefde voor de broeders en zusters valt in het niet. Mijn liefde voor mijn naaste valt in het niet als ik naar u zie. Hoe kan dat? Hoe kan dat toch? Hoe kan het toch zijn dat onze liefde zo heen en weer gaat? Hoe kan het zijn dat onze liefde misschien afgekoeld is geworden? Hoe kan het zijn dat mensen zomaar thuis blijven van de samenkomst? Dat ze broeders en zusters niet meer willen spreken of willen aanzien? Hoe kan dat? Hoe kan het dat die liefde niet meer groeit? Hoe kan dat? Toen ik gisteravond op bed ging, ging ik in gebed. En toen kwam ineens die tekst in mijn gedachten, dat de apostelen zeggen, wij blijven bij gebed en onderwijs. Heer, als de liefde, u die liefde bent, als die verankerd is in u, bij wie moet ik dan zijn? Bij wie moet ik dan zijn als mijn pijlstok te laag is geworden? Als de liefde verankerd is in de Heere. Als mijn liefde afgekoeld is. Als ik niet meer zo vol ben als in het begin. Bij wie moet ik dan zijn? Dan moet ik bij u zijn.
En deze week mocht ik geconfronteerd worden met die liefde van de Heere en met het gebed. Gebed betekent contact met de Heere. Nee, ik bedoel niet dat u standaard eventjes iets bidt, zoals heel veel christelijke mensen bidden. Onze Vader die in de hemelen zijt. Of Heere, zegen deze spijzen, amen. Dat is geen gebed. Dat is een riedeltje. Dat zijn dingen die heb je uit je hoofd geleerd. Ook al meen je het misschien nog zo goed. Bidden is de Heere zoeken. Bidden is met de Heere wandelen. Bidden is dat je weet hoe liefdevol Hij is. Bidden is dat je weet, ik heb de Heere nodig. Ik heb de Heere nodig. Ik heb zijn liefde nodig. Ik moet overstelpend worden met zijn liefde, met zijn heiligheid, met zijn licht. Ik heb hem nodig. Want die liefde is in hem. Zonder hem kan ik niets doen. Het zijn woorden die je misschien zo vaak hebt gehoord. Maar ze leven niet meer. Ze zijn onder het stof beland. Het stof moet er vanaf. Heel veel mensen komen niet in de bidstond. Heel veel mensen hebben geen behoefte om te bidden. Maar juist daar ligt de kracht van elke broeder en zuster. Daar ligt de kracht van de liefde van de Heer Jezus. Om hem te zoeken. Ik ben zo dankbaar dat er heel veel gebeden wordt ook in deze gemeente. Bidden. Er zijn mensen ziek. Onze zuster Gisela moet geopereerd worden. Zoek de Heer. Alsjeblieft. En ik weet dat velen het doen. Zoek de Heere. Zoek de Heere en richt die op hem. Is dat misschien niet de oorzaak van al die afkoeling? Hoeveel kerken en gemeenten zijn niet met bijzaken bezig? En niet gericht op de Heere. En hebben een troebel beeld en zijn ook zelf troebel geworden. Hoeveel mensen... Hoeveel mensen zijn met bijzaken bezig als het gaat om het geloof? Dat wil de duivel graag. Met de organisatie, met de uitstraling. Met hoe komen we over? Zijn we nogal professioneel? Zit mijn dasje goed en mijn jasje goed? Maar de eenvoud om het zoeken van de Heere. Het eenvoud, dan moeten we naar de biddende gemeente. Dan moeten we naar die mensen die de Heere zoeken in de vroege ochtenduren en in de late stonden. Die met de Heere wandelen. Die met de Heere praten. Die met de Heere overleggen. Die met de Heere bezig zijn. Want als je met de televisie bezig bent, heeft het zijn doorwerking in je gedrag hoor. Als je met popmuziek bezig bent, heeft het zijn uitwerking in je leven hoor. Wie met pek omgaat, wordt erdoor besmet. Als je met de wereld omgaat, krijg je hetzelfde woordgebruik. Maar als we met de Heere omgaan, gaat ons leven veranderen. Mensen, onze liefde die zo vaak fluctueert, zo heen en weer gaat, kan alleen maar vastigheid krijgen als we hem gaan zoeken. En als we hem gaan zoeken, raken we ondersteboven van zijn liefde. Absoluut, ik weet het zeker. Vraag u maar aan mijn broeders en zusters. Dan wil je maar één ding. Dan val je op je knieën. Dan zeg je, Heere, ik wil u prijzen om uw liefde. Ik wil bidden tot u. Ik bid nu even niet voor mezelf. Ik bid misschien ook even nu niet voor anderen. Maar ik wil u aanbidden. Ik wil u groot maken. Ik wil uw naam prijzen. Ik wil uw naam noemen. Ik wil een priesterlijk gebed uitspreken. Ik wil het hebben over uw offer. Ik wil het hebben over uw gang naar het kruis. Ik wil het hebben over hoe u mijn, onze zonde hebt gedragen. Daar wil ik het over hebben. Want ik zie uw liefde voor ons, voor mij. Ik wil het hebben over die schat, over die parel die u zag. Als ik mezelf zie, o Heere, vergeef me. Vergeef me mijn zwakheden. Vergeef me mijn koelheid. Vergeef me dat ik er niet alles voor over heb om u te volgen, maar dat ik andere prioriteiten heb.
Vergeef me dat ik onvriendelijk ben, met het verkeerde been uit bed stap. Mijn vrouw of man of mijn broeder of mijn zuster verkeerd bejegen. Het ligt niet aan u. Uw liefde is niet afgenomen. Uw liefde is dezelfde. Het ligt aan mij. Ik heb u niet gezocht. Alles ging zo zijn gang. Het werd zo traditioneel. Het werd zo gewoontjes. Het is allemaal zo kabbelend gegaan. En ik had het niet door. Maar Heer, ik zie het nu. Ik zie uw liefde. En ik ben ondersteboven. En wil ondersteboven blijven. Gebed en onderwijs. Gebed en onderwijs. Als we wandelen met de Heere, lieve broeders en zusters, gaat er een wereld voor ons open. Wordt het hart, ons hart, vol met zijn liefde. Ik weet het zeker. Ik weet het heel zeker. Dan hebben we alles voor hem en voor elkaar over. Dan willen we de onderste weg gaan. Dan bidden we en strijden we. En zoeken we hem. Zoek hem voor uw man, voor uw vrouw, voor uw kinderen, voor uw broeder, voor uw zuster. Zoek hem. En weet u, als ik hem ga zoeken en ik ga bidden, dan zegt de Heere, jij moet veranderen. Prijs de Heere. Jij moet veranderen. Heel vaak zeg ik, Amsterdam moet veranderen. Mijn buren moeten veranderen. Mijn familie moet veranderen. Mijn vrouw moet veranderen. Mijn dochter moet veranderen. En de Heer zegt, jij moet veranderen. En dat ontdek je in het gebed. Dat ontdek je als je met de Heer in contact staat. Dat ontdek je als je het avondmaal viert. En je zegt, o Heer, laat me zien wie ik ben in uw licht. Johannes wierp zich aan de borst van de Heer Jezus. Mag ik u vragen, mag ik u bidden? Doe hetzelfde. Doe hetzelfde. Werpen aan de borst van de Heer Jezus betekent intimiteit. Geestelijke intimiteit betekent dat. Dat je de Heer zoekt en zegt, oh Heer, ik heb u nodig. Ik heb u zo nodig. Als we dat ontdekken en we zien de liefde en je ontvangt de liefde van de Heer. Heel veel mensen willen het niet ontvangen. En je ontvangt de liefde van de Heer. Ik heb het ook moeten leren. Toen ik deze gemeente kwam en mensen zeiden bedankt Renny. Ik zei, oké. Nou, zo deed ik dan. Maar ik heb ontdekt dat je mag ontvangen. En dat je tegen de Heer mag zeggen, dank u voor uw liefde. Dank u voor wat u voor mij gedaan hebt. En dan gaat er iets gebeuren als je ontvangt. Als je je hart openzet en je ontvangt de liefde van de Heer. En je gaat het ontdekken door het woord en door de geest. Gaat er wat gebeuren. Gaat er gebeuren. Dan gaat je hart borrelen. Niet letterlijk, maar figuurlijk. Van liefde. Hebt u dat wel eens? Ik hoop het en ik bid het. En dan raak je vol van de Heer. En zeg, oh Heer, ik heb u lief. Ik heb u zo lief. Het is geen schim, maar ik heb u lief. En ik heb mijn broeders en zusters lief. Ik heb alles voor ze over, door uw genade. O Heer, wilt u in mij werken? Nog meer met die liefde van u en met uw licht. Wat gaat gebeuren als je ontvangt? Als je in zijn nabijheid komt. Dan blijft er geen dorheid in je leven. Dan blijft de grond niet dor, maar dan komt de vrucht. 30, 60, 100 fout. En die vrucht is Jezus, onze Heer. Glorie voor het Lam van God. Amen.